Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit-Fonds. Vandaag gaat u kijken naar de tweede aflevering over de Broeders van Liefde van de psychiatrische inrichting Sint-Servaas. Vandaag gaan we terug naar het jaar 1954, waar de broeders Minervinus Timmermans en Eufesius Drabbels hun professiefeest vieren. Als op 8 mei 1954 broeder Eufesius Drabbels arriveert bij Servaas voor zijn 25 jaar professiefeest, wacht hem een aangename verrassing. Nadat de duiven van de jubilaris gelost zijn, begint een triomfantelijke tocht met paard en kar over het Servaasterrein. De stoet wordt aangevoerd door de Harmonie van Servaas, gevolgd door Wandelclub Servio. Patiënten van de afdeling van de jubilaris, de voetbalclub van Servaas en als laatste de familie. Onder aanvoering van voerman Hendrik Linders komt de stoet aan bij de kapel. Hier zijn de misdienaars en de broeders al op weg via de gebedsgang naar de kapel voor de heilige mis. Als laatste sluiten de priesters aan met onder meer rector Pater Andela. Inmiddels wordt door broeder Kok in de keuken gewerkt aan een mooie feestelijke taart. Voor de receptie moet natuurlijk alles netjes schoon zijn. Als eerste komen feliciteren dokter Van Trier en dokter Havermans. De familie met onder andere Toon Vermeulen zijn inmiddels op weg naar de feestzaal. Ook de bakkersfamilie Kateman van de Langstraat is goed vertegenwoordigd. Net als de familie van Jean Drabbels uit Heide. Chef Drabbels van de Langstraat is met zijn vrouw en kinderen eveneens van de partij. Als iedereen gezetteld is in de feestzaal, begint een gezellig borreluurtje met onder meer Toon Vermeulen. De broers van de jubilaris, Chef en Jean Drabbels. De jonge garde met onder andere Frans Kateman heeft nog enkele versjes in petto voor de jubilaris. De zoons en dochters van de familie Kateman en Drabbels hebben onder het genot van een drankje meer aandacht voor de cameraman. Huub Drabbels en de jubilaris vinden de aandacht helemaal prachtig. Inmiddels is broeder Martino met de blinde organist van Passel op weg naar de eetzaal. Ook de dames Drabbels en hun broers Toon en Piet zijn onderweg. Net als Toon Vermeulen, samen met de complete familie.
Zoals gebruikelijk komen de gasten op Servaas niet tekort. Uiteraard wordt er ook nog geproost op de jubilaris. Tussen het eten door wordt nog vlug een sigaretje gerookt. Na het feestdiner is er tijd voor ontspanning en kan de jeugd zich uitleven in de tuin van Servaas. Wanneer de camera in de buurt is, demonstreert menigeen zijn fratsen. Harry Kateman maakt het wel erg bot. De dames hebben hun eigen trekjes. De mannen, met onder meer Jan Drabbels, roken rustig hun sigaretje. De broers Ser en Piet Drabbels laten eveneens hun kunsten zien en met de kunstjes van menig familielid nemen we afscheid van het jubileum van broeder Efesius Drabbels. Ongeveer in dezelfde periode viert broeder Minervinus van paviljoen F zijn professiefeest. Ook nu is weer de complete familie, inclusief neven en nichten, uitgenodigd. Broeder Demetrius is ook van de partij. Groot en klein, iedereen feliciteert de jubilaris. Terwijl de portiers Jan Berdoel en Jan Kuipers het feestdiner voorbereiden, worden eerst nog de nodige familiekiekjes gemaakt. De jubilaris met personeel, onder andere Theo Swinkels, Chef Verhaag, Theo Cornelissen en Toon Dijkers.
Onder toeziend oog van de hele familie geniet de jubilaris van de vele jeugdige familieleden in de tuin van paviljoen F. Dan is het tijd voor het feestdiner in het Camilleshuis. Tijdens het diner brengen collega-broeders al zingend een ode aan de jubilaris. Het nagerecht ziet er heerlijk uit, dat vinden de kinderen ook. Na het diner ontstaat er spontaan een klein feestje. Verpleger-chef Verhaag maakt nog een dansje met een cliënt, net als Jan van paviljoen F. Met een dansende jubilaris nemen we afscheid van weer een mooi professiefeest. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.